In het centrum van Oerterp staat een pinautomaat midden op een plein. De plofkreken binnen het parterre van de dij. Het houdt je wel bezig dat het zo dichtbij komt, zeg maar zeggen. Eerst halve week en dan bakken van. Dan zijn ze naar Oerterp komen. Ik had van de morgen pas gehad, maar de klanten zelf die vertellen het wel al jaren. Die had er al wel mee, volgens mij leeft er ook wel angst onder de klanten. Bang voor net, maar ja. Je weet nooit wat ze doen. Dus, Net 4 van de pinautomaat staat een zwarginstelling. Van bewoners en meewerkers binnen de recente plofkreken het praat van de dij, maar ze willen net van de camera reageren. Even verderop in Donkerbroek verdwijnt de automaat jongens en nachts efter de tralies en kan dan ook net broekt worden. Een herstellende gedachte voor de buurtbewoners. Die er dan deze dagen ook net minder om sliepen. Helemaal niks. Net voor helemaal niks. Misschien worden Björn, maar ik net. Nee, ik slip op de kant in het huis en voor de boel je platje, dan moet er nog wat gebeuren.